Vanmiddag om iets voor 2:30 kwam de selectie van Ajax op een druk bezochte toekomst naar buiten voor de eerste training van het nieuwe seizoen. Een training zonder internationals, want spelers als Stekelenburg, Suarez en Soleimani kwamen de afgelopen weken nog in actie voor hun land en hoeven zich daarom pas later te melden in Amsterdam. Geen internationals dus, maar ook nog geen nieuwe spelers vandaag. In tegenstelling tot vorig seizoen, toen er voor 35 miljoen euro werd ingekocht door Marco van Basten, houdt Ajax zich voorlopig rustig op de transfermarkt. Maar wel waren er natuurlijk een aantal nieuwe gezichten te zien in de trainerstaf. Belangrijkste nieuwe man, Martin Jol. Hij kwam over van HSV en genoot na een korte vakantie in Spanje vandaag zichtbaar van zijn allereerste werkdag in Amsterdamse dienst. Meneer Jol, uw eerste werkdag bij Ajax. Ja, leuk. Vanmorgen in de arena begonnen met de testen, 3 uur lang. Toen geluncht met de jongens en daarna hier heugelijk verrast met zoveel mensen. Ja, mooie ontvangst, hè? Ja, was leuk. Hoe staan de jongens ervoor? Ja, ik denk dat ze redelijk tot goed ervoor staan. Natuurlijk hebben we 5 jongens die van blessures terugkomen, maar ook daar gaat het goed mee. Dus ik heb vanmiddag bijvoorbeeld Vertonghen nog kunnen sparen en Lindgren. En de rest heeft gewoon meegetraind, ook Mitchell Thomas. Waarom traint u op de toekomst en niet bij de velden, bij de arena? Ja, ik vind toch, hier is alles. Hier zijn ook de beloften. Ik vind het altijd goed als zo'n club ook, omdat ze zijn bijna allemaal jong. Dus je kunt eigenlijk niet meer zo spreken van beloften in het eerste team. Ja, je kunt ook wat variëren. Je kunt ze er sneller bij nemen. Je kunt de groep kleiner maken en ook groter maken. Ja, en wat ik zei, hier is alles. En we proberen zo vaak mogelijk. Niet altijd. Want zaterdags bijvoorbeeld voor een wedstrijd is het onmogelijk. Dan zijn hier allerlei wedstrijden. Ja, en dan gaan we bij de arena trainen. Robby, net terug van vakantie en vol aan de bak de eerste dag, hè? Nou, dat viel wel mee, hoor. Het was een rustig, ontspannen training. We hebben wel wat loopwerk gedaan, maar het was niet al te zwaar. Jullie zijn vanochtend toch nog even onderhanden genomen? Ja, we hebben een aantal testen gedaan. Bloed, lenigheid, kracht, uithoudingsvermogen, dat soort dingen. En wij willen zo goed mogelijk uit de start komen. Hoe sta je ervoor? Nou, nog niet top in ieder geval. Nee, ik sta er nog niet voor zoals het moet zijn. Maar wat ik zeg, ik heb nog een aantal weken om... Oh ja, op krachten te komen. Hoe gaat zo'n dag? Martin Jol is een nieuwe trainer. Jullie komen aan. Stelt hij je voor? Moeten jullie je bij hem voorstellen? Nee, gewoon als normaal. Iedereen kent hem natuurlijk al qua gezicht. Maar wat ik zeg, hij heeft gewoon zijn zegje gedaan. En daar heeft hij een goede indruk op achtergelaten. En hij wil net zoals iedereen prijzen winnen met Ajax. Spreekt hij dan zijn ambitie uit, het doel van dit seizoen? Nee, dat heeft hij niet gedaan. Het grootste doel die hij voor ogen heeft is om de jonge ploeg die wij hebben, die een goede ontwikkeling door te laten maken. En dan moet, als het goed is, de prijs vanzelf komen. Naast Jol vandaag ook voor het eerst zijn broer en persoonlijk assistent Kok Jol en de eveneens van HSV overgekomen conditietrainer Mike Lindeman. Verder was de van AZ teruggekeerde medische man Edwin Goethart er weer bij en natuurlijk ook Danny Blind. Blind zal Jol samen met John van het Schip gaan assisteren op het veld en trok na zijn trainerschap in 2005 dus voor het eerst weer zijn kiksen aan. Terwijl Ajax zich nog niet heeft versterkt, zag het wel een aantal spelers vertrekken. Zo ging doelman Dennis Schentenaar naar VVV, nam Leonardo vorige week afscheid en ging Thomas Vermaelen ineens naar Arsenal. De Engelse topclub wilde hem graag hebben en legde 10 miljoen euro neer voor de linksback. Ja, dat is ook Ajax. Als ik Ajax van nu vergelijk met een paar jaar geleden, ja, David, Stam, Sneijder, Huntelaar en nu Vermaelen. Dus is het zaak dat we met die vele jongens die we hebben,
toch ook waarschijnlijk nog wat gaan doen om de ploeg te versterken. Maar heeft u geprobeerd om die transfer tegen te houden? Nee, ik heb juist zelf gezegd dat ik het belangrijk vond. En als je een goed aanbod krijgt, en zo is bij Ajax altijd gegaan, als je daarna maar weer sterker wordt en niet zwakker wordt. Bouw je daarvan dat hij weg is? Eigenlijk wel. Thomas was een van onze beste verdedigers die we hebben. En ik moet zeggen dat Ajax weliswaar daar een mooi bedrag voor heeft gehad. Maar voor de ploeg is dat gewoon jammer, omdat ook hij onze aanvoerder was. En in het veld zeker een leidersrol had. Niet misschien in manier van praten, maar gewoon de manier van zijn spel. En ik denk dat dat zeker voor de groep een gemis is. En daar moet zeker een hele goede voor terugkomen. Ben jij bang dat jij die plek op linksachter weer moet gaan invullen? Nee, daar ben ik niet bang voor. Ik vond ook met Vermalen, en dat hebben we gezien afgelopen jaren, is het niet zo dat wij op 10, 15 punten als het kampioen worden. Dus wij proberen de spelers die er zijn te ontwikkelen en zo nodig nog wat te doen om ons te versterken. Heb jij het afgelopen seizoen nog voor jezelf geëvalueerd? Ja, dat heb ik gedaan. Ja. Wat kwam eruit? Ik denk dat ik wel redelijk tevreden ben met de manier waarop ik heb gespeeld. Ik heb op een nieuwe positie gespeeld als aanvaller. En ook ik moet in die positie nog groeien. En je weet nu niet welke positie waarvoor je in aanmerking komt, maar als je van de positie uitgaan waar je vorig seizoen heb gespeeld, dan is het nu aan mij om ook in die positie een betere voetballer te worden. Voor Emmanuel Son, inmiddels een van de meest ervaren spelers in het eerste, betekent het vertrek van Basten het zoveelste afscheid van een trainer in korte tijd. Maar ondanks dat is hij blij met de komst van Jol. Jawel, daar ben ik blij mee. Ik denk dat hij zeker in zijn zegje die hij naar ons heeft gedaan al een goede indruk heeft achtergelaten. Een man met plannen met de club en daar zijn alle spelers natuurlijk blij om. Omdat wij de laatste jaren gewoon na ieder jaar een nieuwe trainer hebben gehad. En wij hopen nu gewoon dat nu niet zo is. Is Martin Jol een beetje de harde hand die jullie zoeken voor deze groep? Ja, ik hoop het. En ik denk wel dat hij dat heeft. Wat hij aan ons uitlegt is gewoon dat hij een hele goede groep bij zich heeft die ons op alles kan controleren. Dus ik denk dat op dat punt dat wel alles in orde zit. Vanaf vandaag zal Jol gaan kijken wie hij in de A-selectie opneemt en wie niet. Ook zit er natuurlijk dik in dat er alsnog een paar spelers worden aangetrokken. Want na 5 jaar zonder kampioenschap moet de schaal weer naar Amsterdam. Dan neem ik aan dat u zich in verdedigend opzicht wil versterken, want daar zit u niet zo heel ruim in de verdedigers. Ja, maar dat is weer een ander verhaal. Kijk, wat er gaat gebeuren de komende tijd, dat zullen de mensen zien. En als er wat echt concreet wordt, dat is niet zo makkelijk op het moment. Zeker niet met hele goede spelers. Dan horen jullie dat. Ja, ik hoop op 2 goede verdedigers sowieso en dan een spits er nog bij. Dan moet wel genoeg zijn, denk ik. Welke posities moet eigenlijk zich versterken? Fysiek sterk spits en achterin. Hoe graag wilt u dat Eljero Elia hier komt voetballen? Ja, Elia wilde ik al hebben in Hamburg. Dus dat geeft aan dat ik vind Elia een echte Ajax-speler. En bij HSV was het een speler die ik heel goed kon gebruiken op de flank met zijn snelheid. Ja, en bij Ajax past hij eigenlijk nog beter. Dus op het moment dat ik hierheen ging, had ik Elia in mijn hoofd. En toen hij te kennen gaf dat hij graag naar Ajax wilde komen, ja, was alleen maar plezierig. Lopen de onderhandelingen wat stroef? Wat ik heb begrepen uit de krant. Ja, ik heb begrepen dat die onderhandelingen helemaal niet lopen. Maar goed, we zullen het afwachten. Wij zijn niet anders dan andere ploegen. Ik heb bij Hamburg meegemaakt dat ze wel konden communiceren met Twente. En waarom dat nu anders is, weet ik niet. Maar ik hoop dat dat ook in orde komt. Aanstaande zaterdag speelt Ajax zijn eerste oefenwedstrijd tegen de amateurs van DWV. Volgende week maandag sluiten de internationals weer aan bij de groep. Op zondag 2 augustus moet Jol zijn team hebben klaargestoomd. Want dan begint voor Ajax de competitie met een uitwedstrijd tegen FC Groningen.